Martin Bartel, jij vertelt net al, ik heb het vaker moeten vertellen voor de krant, maar ik denk dat heel veel mensen nog niet eens weten dat jij uit de buurt van Rotterdam komt. Kun je eens vertellen wat jouw link is met de regio Rijnmond? Ja, ik ben geboren in Spijkenisse in 1984, dus inmiddels 29 jaar oud. Tot mijn 14e heb ik altijd in Spijkenisse gewoond. Ook gevoetbald bij de plaatselijke amateurvereniging VV Spijkenisse. En op mijn 14e ben ik eigenlijk weggehaald door Heerenveen. Ik heb daar 6 jaar in de jeugd gespeeld. Helaas nooit een debuut kunnen maken in het eerste, maar vervolgens naar RKC gegaan. In dat jaar ook weer gewoon in Spijkenisse gewoond. En daar mijn debuut in de Eredivisie mogen maken. Nou, vervolgens via Helmond Sport en een mooie amateurclub hier in de buurt, Hakemase Boys, ben ik bij Cambuur terechtgekomen. En dat is de reden waarom ik nu speel, maar mijn roots liggen wel echt in het westen inderdaad. En je ouders wonen daar nog steeds? Mijn ouders wonen daar nog steeds, mijn broers wonen daar, ik heb nog een aantal goede vrienden. Dus ik kom er nog regelmatig. En komen die ook week in, week uit naar je wedstrijden kijken hier in Leeuwarden? Mijn ouders wel inderdaad, ja. Ja, zeker weten. Die vinden het mooi en het is ook wel een beetje een uitje, heb ik het idee, voor ze. De rust hier in het noorden. En af en toe komen er ook andere familieleden en vrienden komen kijken inderdaad. Ben jij inmiddels een echte Fries geworden? Dat is een vraag die ik vaker krijg. Ik zeg net dat ik 29 ben, dus ik heb ongeveer de helft van mijn leven tot nu toe in het westen gewoond en de helft hier in het noorden. Maar best of both worlds zeggen ze wel eens. En ik denk dat ik het hier hartstikke goed heb. Ik geniet van de rust en van de leuke dingen. Maar als ik zoals vorig weekend weer terug ben in Rotterdam, kan ik ook genieten van de Erasmusbrug en Witte Witstraat, al dat soort dingetjes. Vind ik ook nog steeds prachtig om te komen. En als ik je een gewetensvraag stel, zometeen als je voetbalcarrière voorbij is, waar ga je dan wonen? Nou ja, ik heb hier inmiddels een vrouw die zwanger is zelfs. Dus we hebben een huis gekocht. Dus nee, ik denk dat ik wel in het noorden blijf. Dan staat er natuurlijk een speciale wedstrijd op het programma aanstaande zondag tegen Feyenoord. Als je uit de buurt van Spijkenisse komt, dan kan ik me wel voorstellen voor welke club jij altijd was als kleinkind. Ja, zeker weten. Nee, ik ben door mijn ouders als kleine jongen meegenomen naar de Kuip. En ik weet die wedstrijd nog goed. De wedstrijd tegen Go Ahead Eagles met Ruud Heus op het middenveld. Met een afstandsknal die in de kruising belandde. Jozef Kieprits met een hakje. Ja, vanaf dat moment was ik gelijk groot fan en groot supporter van Feyenoord. En ja... dat gaat echt in de kern nooit meer uit. Ik moet wel zeggen, ja, nu hier bij Cambuur voetbalt en het publiek eigenlijk wel een beetje vergelijkbaar is. Ik bedoel, dit is een iets kleinere club, maar wel echt een volksclub met ook fanatieke aanhangers. Dus dat is wel hartstikke mooi om te merken. Dus ik denk dat ik hier goed op mijn plek ben. Maar ja, de liefde voor beide clubs is aanwezig. En hoe zal dat aanstaande zondag gaan met je ouders en met je familieleden? Ja, met mijn ouders en familieleden die hebben me al een paar keer gewaarschuwd. Van vorige wedstrijd natuurlijk 2 doelpunten gescoord tegen Vitesse. Ik zeg, als je dat nog een keer doet, dan komen we je even opzoeken. Dan kom je er niet meer in daar? Dan kom ik er niet meer in, nee inderdaad. Maar wat ik zeg, ik heb die hartstikke goed naar mijn zin. Ik heb een hoop te danken aan Cambuur. Dus ik ga proberen te knallen en wat het oplevert, dat gaan we zondag zien. Je vertelt al, je scoorde 2 keer afgelopen week. Anderhalve week geleden inmiddels alweer. Hoe gaat het met jou hier nu? De vraag stellen is een beetje beantwoorden. Nou ja, op dit moment hartstikke goed. Voor de winterstop was het even wat anders. Speelde weinig. Kon eigenlijk niet laten zien wat ik in huis had. Ik heb na de winterstop kans gekregen en gepakt. En er inmiddels 7 in liggen na de winterstop. We zijn veilig met Cambuur, dus dat is ook hartstikke mooi. Dus ja, het gaat hartstikke goed. Op dit moment is gewoon genieten. Had je van tevoren gedacht, toen je dit seizoen inging, dat je ook op eredivisieniveau belangrijk kon zijn voor Cambuur? Of had je zo nog twijfels over van, ben ik niet gewoon een speler voor de eerste divisie? Waar je natuurlijk eigenlijk altijd gespeeld hebt. Nou ja, jij zegt altijd gespeeld hebt, maar 6-7 jaar geleden zat ik nog in de eerste klasse. Dus ja, in dat opzicht heb ik 6 stappen gemaakt in korte tijd. Als je de hoofdklasse, topklasse en dat soort competities meerekent. Had ik het verwacht dat ik hier van meerwaarde kon zijn? Ja, zeker weten. Ik bedoel, ik train elke dag. Ik train elke dag hard. En op de training laat ik gewoon duidelijk zien dat ik goed mee kan. En in de wedstrijd moet je de kans krijgen. Nou, ja, ik heb nu de kans gekregen en ik denk dat ik hem met beide handen gepakt heb. En dat ik eigenlijk elke wedstrijd laat zien dat ik belangrijk kan zijn voor Cambuur. Wat is je mooiste moment dit jaar tot nu toe bij Cambuur? Ik denk de wedstrijd tegen Go Ahead Eagles na de winterstop was een mooie wedstrijd. Omdat ik daar uitgekozen werd tot man of the match. We scoorden, we wonnen. Plus ik kwam uit een lastige situatie voor de winterstop. Dus dat was een mooi moment. Maar inderdaad de wedstrijd tegen Vitesse waarin we ons veilig stellen voor de eredivisie. Waarin ik zelf 2 keer scoor. Ja, dat was ook denk ik wel het mooiste moment van dit seizoen. En het had zelfs misschien niet zo ver kunnen komen, want in de winterstop was er nog zelfs sprake van een verhuur, hè, naar de Graafschap. Waarom heb je dat toen niet gedaan?
Nou ja, omdat ik dat op dat moment zelf niet zag zitten en voor mijn kans wilde gaan bij Cambuur. En ja, ik ben blij dat ik in mezelf ben blijven geloven. Ik ben misschien nog meer blij dat het er ook uit is gekomen.